New tires gone. Yo! Ay, boy. Hey! Yay, yay, yay. Ay, yay, yay. Let's get back to the video. Oh, wat jullie hier? Mensen, dat is Miley 325i. En die mannen met die Honda's, wat ze lopen breken. Af zo. Want alle mannen zijn voor mensen. Wat gebeurt hier niet? 325i. Kijk kom! Hij zal altijd trofies winnen. En die is voor jou meneer. Ze weet wie het is. Kijk uit daar. Kijk daar! Kom samen mee mensen. Kom samen mee. Kijk daar. Daar is 31240 custom sound met mijn kopje dieren. Kom samen mee mensen. Kom samen mee mensen. Kijk in tieren daar. Kijk hoe netjes lekker daar. Kijk daar. Baie netjes. Oeh. En die Max. Ons krijgen mos die best wheelie, maar kijk hoe mooi lig hy Max. Iets is hier rega bij Jadjasi. Kijk hy in zijn naam mensen. Kijk hy in zijn naam. Ja mensen, er gaan nu eens bij zijn. Kom kijk je view mensen. Kijk daar mensen, kijk die view aan zo. Kom kijk waar ons is mensen. Kom follow voor mij. Kom. Kijk waar ons. Pak eens pas, hulle sê 4x4 ry goed met die ry. Maar kijk vir 4x4. Mensen, het was nice om met jullie te praten. Mensen, bye. Come off.